Alasin di baru iso. Di was baru. En di baru iti din. Di huta wat binom kabirati. Van hij was monskaldag. Hij was niemand nos gemaakt. En ik denk wat ik try om te zeggen. Hij dit dat verdienen man. Om zo dood te gaan. En hij was een bro. Hij was altijd daar voor mij. Hij was dus mijn eigen bro. Ik kan onthouden. Toen ik zo alleen geweest had. Ik heb altijd nummers op mijn eigen gemaakt. Songs gemaakt op mijn eigen. Hij was al artist van mij gezegd. Bro, kom naar mij toe. Ik kan als een session van. Dan record ons de hele dag van die ochtend af tot die aan toe. Elke dag. En zo ik begin closer up. Die music van music. Ik heb ons bij elkaar gebracht. Onze bond bij steken maken. En zo tragisch om te zien. Diezelfde bro van mij gejaagd. Die persoon is wat ik vandaag is. Een rapper. Moest daar ook gaan. Die persoon dat ik vandaag is die woman. En als die elke bro buiten. Wat ook voor mij inspireert. Maar hij was een van de belangrijkste inspiraties in mijn leven. En zijn naam was Michael. Zijn naam was Zane Michael Overmaier. Ik hello Mike. En hij is een bro van mij tot later. Maar wat? Rest in peace bro man.